Brain was correct. This was a 3 control question to break on Harry. Opgepast, Vlaanderen houden. We zien dat er in de verte de sprint van de achtervolgers op gang getrokken wordt. Sprint voor de derde plaats in de categorie B. Sprint wordt gewonnen door Christophe David Hageman voor Christophe de Sintelaar. Terwijl ook ons peloton van de categorie B is in opdagen. Waar Peter Rodder in het sprint zit voor Dominic Porto. Aankomst in de wedstrijd. Aankomst. Krijgen de overwinnaar in de categorie C, Pedro Nichols. Voor het nummer 94. En de derde plaats gaat naar Patrick Raas in de categorie C. De aankomst van een aantal achtervolgers. Er wordt gesprint voor de verdere eerplaatsen. Sprint die wordt gewonnen door Philip de Wanemaker. Ook aankomst voor Kenneth Luthoek. Ook aankomst voor Sven Kroo en Steve Jans. En we zien het gepast. We zien het peloton van de categorie C opdagen. Maar nog één renner is het weggeglipt. We zijn dan de Bruyne. En die gaat de pelotonsprint van de categorie C op de binnenrijven. Dat is het nummer 96. In de wedstrijd. Aankomst voor Rudy Wille. En eveneens aankomst voor Mario Lammens. Onze volgende wedstrijd gaat van start om